Ruzie loopt uit de hand. Dat gebeurde in de late uren van de nacht, afgelopen nacht. Toen kreeg de politie van Montagne een melding om naar de Kajatijn te gaan. Daar troffen de agenten een voertuig aan dat een stuk van een heuvel was gereden. Er stond nog een ander voertuig dat eveneens aanzienlijke materiële schade had opgelopen. En het bleek om een ruzie tussen een man en een vrouw, beide van Haitiaanse nationaliteit. De man stapte in zijn voertuig en verliet de locatie. De vrouw maakte op haar beurt van de gelegenheid gebruik om haar spullen in de auto te laden, zodat ze het huis kon verlaten. Maar dat de man op het moment dat ze met haar auto vertrok, zijn vuurtuig vuurde hij op haar af en botste tegen haar auto. De vrouw raakte daardoor de controle over haar voertuig kwijt en botste vervolgens tegen een voertuig dat langs de kant van de weg geparkeerd stond. Het was dus een grote schade. De politie heeft de zaak in onderzoek en er zijn dus 3 voertuigen materieel beschadigd. En de politie die heeft zowel de man als de vrouw aangehouden. En er moest een kraanwagen worden ingeschakeld om het voertuig van de vrouw uit de benarde positie waarin het terecht was gekomen